Wat heb je tegen hem gezegd? Dat ik hem wil helpen. En jou. Sorry dat ik zo tegen je uitviel. Ik kan er ook niet goed tegen om zo te zien. Waarom ga je niet even wat eten halen voor jezelf? Hield het goed? Mooi. Wanneer is je nieuwe chemo? Donderdag. Als je wil, kan ik wel vrij nemen. Wat als ik dat nou niet wil? Wat als ik weet dat ik te moe zou zijn om naar iemand zijn ademhaling te luisteren? Dat je me helpt als je wegblijft. Ik kan in de gang wachten voor het geval je van gedachten verandert. Wat ben jij zielig, zeg. Wist je dat? Dit gaat helemaal niet om hoe klote ik me voel. Dit gaat om jou. Jij voelt je nutteloos. Jij voelt je buitengesloten. Jij hebt het liefste dat ik je hand vasthoud en je bedank, zodat je met een gerust hart naar huis kan gaan. Helemaal niet waar. Ga weg, Rick. Ik voel me machteloos, maar ik zie hoe je verzwakt. Ga weg. Hoe kan je nou denken dat ik je eruit probeer te halen? Rot op. Ik versla dit alleen. Zonder jou. Als ik over een paar maanden in de koning zit met mijn biertje, kom dan niet met je excuses dat je niet naar mijn wensen wilde luisteren. Ik heb ook niet gezegd. En we lachen er niet om. En we gaan ook niet verder waar we gebleven waren. Ik stuur jou nu niet weg omdat ik me schaam. Of omdat ik bang ben. Of omdat ik me wil concentreren op mijn herstel. Ik heb totaal geen behoefte meer naar jou. Jij bent geen vriend meer van mij. Dag, Rick.